Dus Linda houdt een oogstje in het zeil bij Rita. Ja, het is beter dat dan niets. Mama, ik dacht dat we hadden afgesproken om alles even op zijn beloop te laten. Maar jij doet nu juist het omgekeerde. Omdat het nodig is, verdorie. Rita is een gevaar voor zichzelf. En ik heb de indruk dat ze gestopt is meer tegen te vechten. Dus het is nog alleen een kwestie van tijd totdat ze zich doordringt. En het zou wel eens letterlijk kunnen zijn deze keer. Maar zeg zo'n dingen niet. Ja, maar je moet een kat een katter vernoemen, hè. Of een kater in dit geval. Ik zie nog maar één oplossing. Collocatie, hè? Maar dat kunt je nu toch niet menen? Rita heeft zelf laten weten dat ze er absoluut niet ziet zitten. Schatke, daarom heet het dan ook collocatie, hè? Ziet jij een andere oplossing? Wie denkt colloceren? Ba-da-da-da-da.